Ik ben in de verkeerde stad geboren. Van jongs af aan zijn wilde dieren mijn lust en mijn leven. Maar waarbij een grootvader als kind bij het Vlaardingse havenhoofd soms bruinvissen en zeehonden zag zwemmen, die op de vinten en zalmen afkwamen die daar zwommen, groeide ik op naast vies water dat door een lelijke rivier naar een bijna visloze zee stroomde. Maar het tij keerde. De rivier is nu veel schoner en de zee is veel voller met vis. Bij het havenhoofd wordt zelfs weer af en toe een zeehond gezien en voor de kust zwemmen weer bruinvissen. Intussen was het mopperende jongetje een volwassen natuurkunstenaar geworden, gespecialiseerd in onderwaterschilderijen. Als die kunstenaar door zijn stad liep, zag hij echter nauwelijks iets wat herinnerde aan de vis die zijn stad zo groot maakte. De haring. Konden Vlaardingers vroeger niet op haring vissen, dan was er geen brood op de plank. Toen zag ik het licht. Vlaardingen heeft een haringmonument nodig. Een kunstwerk waarin het verhaal van de Vlaardingse natuur, milieu en geschiedenis samenkomen, oftewel een ode aan de haring.